Hoe is de emotie onder de mensen? Ik heb er nog heel weinig gesproken. Bij mij zat hij voor de optocht even heel erg hoog. Heb jij ook wel eens dat gevoel? Val op nou eens de boel, maar de boel. Om te dansen en te chansen. Ach, je weet wat ik bedoel. Ja, het is al het hele weekend spannend wat het weer gaat doen. Kunnen de optochten doorgaan, ja of nee? Nou, er zijn verschillende carnavalsoptochten afgelast. Maar hier in het Perenhad gaat hij gewoon door. Een paar uur later dan gepland en je ziet het al, het is een gekkenhuis. En dat komt niet alleen door het carnaval, maar zeker ook door het weer. Zullen jullie niet lekker naar binnen gaan met dit weer? Nee. Nee? Je wordt er helemaal nat geregend zo? Geef niet. Vind je er nou van dat carnaval in het water valt? Nou, wel stom, een beetje. Maakt dat het gelijk minder leuk? Ja, wel een beetje. Ja, het is echt ontzettend zonde. Iedereen staat hier te vernikkelen in de kou en in de regen en in de harde wind. De helft van de wagens komt niet opdagen. De grote wagens, het is onverantwoord dat ze de straat op gaan. En toch is er publiek en toch doen er toch nog wagens mee. Ja, ik vind het knap. Waar is de wagen? De wagen staat in de stalling. We hebben vanochtend met z'n allen besloten om niet mee te rijden. Omdat het veel te gevaarlijk vonden door de wind. Ja, dat is natuurlijk erg jammer. Je leeft er natuurlijk toch naar uit. Je bouwt een mooie wagen en dan hoop je wel een optocht te kunnen lopen voor het publiek. Hoop je dat het weer mee zit, maar ja, ik kan niet met het schaartje knippen helaas. Als je dan bouwt en dan gaat het niet door, ja, dat is jammer. Maar nu is het vooral jammer omdat de optocht van Zeeroek doorgaat en wij kunnen nu niet meer meedoen met Zeeroek, want die wordt niet ingehaald. En bij Leeuwendorp gaat die zaterdag door en Kwaandamme 11 april, dus dan kunnen we nog meedoen. Waar komen jullie zelf vandaan? Kwaandamme. Dan hebben jullie nog een carnavalsfeestje, toch? Je hebt wel eens beter weer gehad hè, met de carnaval. Ja, zeker. Ook wel eens minder. Ja? Ook wel eens sneeuw. Ik moet zeggen, het lijkt nu wel afgenomen. Het neemt iets af, hè, de wind. Ja, gelukkig wel. Ja. Carnaval is gewoon het leukste. Zou je dan niet zeggen, dan stoppen we gewoon met carnaval dit weekend? Nee. Nee? Tuurlijk niet. Ik zou zeggen, carnaval kunnen we ook aflassen hè, als het zulk slecht weer is. Of doen we dat dan niet? Nee, tuurlijk niet. Nee? Altijd doorgaan? Doorgaan hoor. Het is een heel scenario dat wil je niet meemaken. Dat is gewoon een rollenbaan. We zijn vanmorgen begonnen in overleg bij de gemeente Borselen. We hebben met professionele mensen aan tafel gezeten om te kijken van wat er allemaal kan. Nou, groen licht, de wind gaat liggen. Maar ja, het weer liet het anders zien, dus dan zie je dit scenario. Dan moesten we weer natuurlijk bijsturen om de A-wagens eruit te halen. En dat we nu in een afgeslakte vorm verder rijden. Dat betekent, de grote wagens doen niet mee. De grote A-wagens die zijn thuisgebleven. Veel te gevaarlijk. Die moeten aangevoerd worden naar het dorp. En buiten het dorp, op die dijken, dat is te gevaarlijk. Maar hebben jullie alsnog niet een beetje met kromme tenen staan afwachten tot 3:30 wat het nou ging worden? Ik moet zeggen, ik heb zo net zat ik bij de jury nog. En het is me nog net om 4:00. Geloof ik dat mijn maag nu een beetje de goede kant op gaat. En dat ik er een beetje vrolijk van word. Maar voor de rest heb ik alleen maar een rotdag gehad. Nou, het is wel goed dat ze de A-wagens niet hebben mee laten doen, want dat was echt niet verantwoord geweest. Maar het kan wel gewoon, maar ja, het is minder leuk dan vorige jaren natuurlijk. Ja, want heb je ooit zoiets meegemaakt met dit soort weer? Nee, nog nooit. Nee. Valt jouw een carnaval dan nu in het water of valt het wel mee? Nee, je moet het gewoon zelf leuk maken, dan is het goed. Jullie zijn nu jury. Ja, nu moet je toch anders gaan kijken naar die wagens. Ja, nou goed, ze hebben natuurlijk altijd in de voorbereiding allemaal goed hun best gedaan. Dus de ex moeten zeker of aardig gewaardeerd worden. Ja. Dus dat gaan we met 8 of 9 man toch wel helemaal netjes doen. En de wagens die niet meedoen, die kunnen ook niet meer winnen. Of hoe werkt dat? Nee, die niet meedoen, die maken geen kans. Nee, helaas. Ja, dit is wel een kans hebben, toch?
dit is ook zeker een van de kanshebbers, ja. Oh ja, jullie laten niet te veel los, hè? Wij laten nog niks los. De prijsuitreiking is voor zometeen. Het zijn nu alleen de kleine wagens, dus moeten jullie nu ook anders kijken? In principe kijken we niet anders. Maar we vinden wel, het is ontzettend jammer dat de optocht nu beperkter is qua omvang. Maar het enthousiasme is er niet minder om. Wat doen bouwvakkers nu eigenlijk de hele dag? Ze zeggen wel, waarschijnlijk schoonbouwen en zo, dus vandaar. We zetten alles af en dan gaan we schaften en dan gaan we weer afzetten. Gaat het nog een beetje? Ja, hoor, ik zie je gewoon niet meer. Maar de make-up zit nog wel goed, hè? Ja, die houdt wel. Is watervast, dus dat moet lukken. Kijk, nou heel goed. Had ik dat ook maar gedaan. Maar ja, het is een beetje lullig dit, hè? Ja, het is helaas. Maar ja, niks aan te doen. Valt het nou letterlijk in het water of vind je het nog steeds wel leuk? Nee, voor ons speelt het weer geen rol. Dit is toch geen gekkigheid naar de bouwers toe, hè? Eén rondje dan, één rondje dan en dan ga ik naar huis. Eén rondje dan, één rondje dan en dan ga ik naar huis. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Hoe is de emotie onder de mensen? Ik heb er nog heel weinig gesproken. Bij mij zat hij voor de optocht even heel erg hoog. Oh ja. Ja. Ja, nee, dat snap ik. Absoluut. Ja. En vanavond een biertje, toch? Ja, denk het wel, ja. Straks de prijsuitreiking, daar gaan we proberen wat moois van te maken. En ja, er zullen nog een heleboel deelnemers teleurgesteld zijn, maar ja, het is zodat het is. We hebben onze schoenen eronder gezet en gewoon door blijven gaan. Eén rondje dan, één rondje dan en dan ga ik naar huis. Eén rondje dan, één rondje dan. De Wisselbeker van het jaar met de liefhebbers. Iedereen bedankt voor het publiek. We hebben ervan genoten. Richard zegt er ook nog. Het was gewoon leuk. En hoop volgend jaar weer een keer. Tot ziens.